Pin-only. Je ziet het steeds vaker, maar mag het ook? Niet iedereen kan mee met de digitale wereld waar we nu in zitten. En contant geld helpt hun bij het kunnen blijven betalen en kunnen meekomen in onze economie. En verder vandaag. Het gaat goed met het vliegveld Midden-Zeeland. En de vakantiedokter is er weer. Goedenavond. Van de vele Duitsers die graag nog contant betalen tot de zomermarkten, waar je toch nog even makkelijk met cashgeld betaalt. De zomermaanden zijn dé periode waarin er nog heel veel munten en briefjes van eigenaar wisselen. En hoewel we inderdaad steeds vaker met de pinpas en de telefoon betalen, is het afschaffen van cash nog echt een brug te ver. Voor de Tweede Kamer en op straat. Nee, dat vind ik niet kunnen. Nee. Zeker voor oudere mensen is het altijd fijn om ook cash te kunnen betalen. Op steeds meer plekken in Zeeland kunt u dit bordje tegenkomen. Hier alleen pinnen. Maar mag dat zomaar? Want je zou denken dat contant geld een wettig betaalmiddel is. Een winkelier is een ondernemer, die kunnen algemene voorwaarden hebben. En een algemene voorwaarde kan zijn dat de winkelier aangeeft aan de klant van nou, ik wil liever geen cash, ik wil pin-only. Nou, en dat moeten ze dan aangeven met een bordje of met een sticker. Op het moment dat de klant de winkel inloopt, dus bij de deur, dan moet daar duidelijk gemaakt worden van of je wel of geen cash accepteert. Ja, ik denk voor de oudere mensen zeg maar, in onze samenleving dat dat echt nog wel belangrijk is. Hè. Mensen hebben of geen pin of ze hebben moeite ermee. Voor de oudere mensen wel. Ik denk wel dat de jeugd vooral echt wel de pin gebruikt. En een andere belangrijke reden voor contant geld is dat het een goede terugvaloptie is. Op het moment dat je bij de winkel staat en de pinapparaat doet het even niet, kan je toch altijd nog met contant geld blijven betalen. En een derde punt wat consumenten heel belangrijk vinden is dat ze de keuzevrijheid hebben. Wij zeggen van wij vinden het belangrijk dat wij kunnen betalen zoals we willen betalen. En niet altijd dat iedereen kan zien waar ik aan betaal. Dat is ook wel het recht van het hebben van privacy is staat nog steeds hoog in het vaandel. Het wordt er niet makkelijker op voor de mensen die contant willen blijven betalen. Op Schouwen-Duiveland en in Veeren kun je al niet meer contant betalen om te parkeren. En Goes volgt dat voorbeeld ook. In eerste instantie heeft het te maken dat er nog maar marginaal betaald wordt met cashgeld. Ten tweede inderdaad het risico op schade, omdat er inderdaad inbraak plaatsvindt op de automaten. En ten derde inderdaad de bezuiniging die we hebben als de bringst dat contant geld niet hoeft op te halen. Dus eigenlijk een bezuiniging? Ja, klopt. Dat komt eigenlijk op neer. Ook in veel apotheken is contant betalen niet meer mogelijk. Maar gelukkig zijn er ook uitzonderingen. We zijn van 5 kassa's teruggegaan naar 1 kassa. We hebben gemerkt dat er echt wel klanten zijn bij ons. We hebben relatief oudere patiënten die niet anders kunnen dan cash betalen. Er is een wet in de maak die het verplicht om contante betalingen te accepteren. Daarbij zullen ook uitzonderingen zijn. Die wet moet ervoor zorgen dat contant geld breed geaccepteerd blijft als betaalmiddel. Het voorstel ligt nu nog bij de Eerste Kamer. Het aantal zonnepanelen in Zeeland blijft stijgen. Vorig jaar produceerden Zeeuwse bedrijven en woningen samen al 859 miljoen kilowattuur aan zonnestroom. Bijna 20% meer dan 5 jaar terug. In de rest van het land loopt de groei van het aantal zonnepanelen bij woningen terug. Dat komt vermoedelijk door de kosten voor de teruglevering die toenemen. Maar volgens de cijfers van het CBS lijkt dat in Zeeland weinig effect te hebben. NS-personeel heeft onlangs een meisje van 17 geadviseerd om niet bij station Middelburg uit te stappen. Volgens de conducteurs was het te gevaarlijk vanwege hangjeugd. Een van de conducteurs, wiens dienst erop zat bij aankomst in Vlissingen, heeft het meisje thuisgebracht. De vader van het meisje laat weten dat er vaker sprake zou zijn van onveilige situaties bij het station. De NS ziet dat overigens niet. Er is een nieuw onderkomen voor het ambachtscentrum in Goes. De gemeente heeft deze loods verkocht, dus gaat de organisatie verkassen. En dat doen ze naar dit pand in de binnenstad. Natuurlijk zijn we hier heel erg blij mee. Blij dat we iets hebben dat we voort kunnen blijven bestaan. Maar het is natuurlijk niet te vergelijken met wat we hadden en wat we uiteindelijk zouden willen. En dus blijft het centrum hopen op een terugkeer naar de buurt waar ze vandaan komen. We hopen wel dat we over zo'n uiterlijk 2 jaar toch weer op de Hollandse Hoeve zitten. En dat we daar iets heel moois neer kunnen zetten.
Straks in deze uitzending, de provincie gaat aangifte doen tegen de man die vorige week in de Zeelandbrug was geklommen. Maar eerst, ook deze zomer zijn er weer vakantiedokters aanwezig in onze provincie. Dat zijn huisartsen die hier de zomermaanden naartoe komen om te helpen en zo werk en vakantie combineren. Want met de vakanties van de Zeeuwse huisartsen en natuurlijk ook de komst van de vele extra toeristen zijn die handen hard nodig. Dit is huisarts Laura Gijs uit Sittard. Deze zomer werkt ze een paar maanden in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, het werken is heel leuk, want iedereen is heel blij dat je komt. Dus ze zijn heel vriendelijk, heel behulpzaam. En als je niet werkt, is het ook echt wel vakantiegevoel. Want dan kun je s'avonds even naar het strand of uitstapjes, ja, hier in de buurt. Dus het bevalt heel goed, zeker weten. Ze werkt 3 dagen per week. De huisartsenpraktijk wilde de arts graag hebben en regelde ook het een en ander voor haar. Met een stukje huisvesting. Die hebben contact opgenomen met de gemeente Sluis, dus die hebben daarin ook geholpen. Die hebben een kinderdagverblijf geregeld. Dus eigenlijk ervoor gezorgd dat alle randzaken geregeld waren. En toen een ontmoeting gepland en dat klikte. En toen was het eigenlijk dus best wel snel geregeld. Ooit was dit programma bedoeld om meer huisartsen te verleiden om permanent naar Zeeland te komen. Dat doel is niet bereikt en ook dokter Gijzen verlaat straks weer de provincie. Nee, ik ben toch wel echt gehecht aan Limburg. Dus ik blijf wel echt in Limburg. Maar nog een jaar zou ik zeker wel zien zitten. Ja, dat wel. En niet alleen de huisartsen krijgen in de drukke zomermaanden hulp van de rest van het land. Ook de politie en de ambulance wordt geholpen door collega's die hier hun werk combineren met vakantie. De provincie zit nog met heel veel vragen over de man die zich vorige week had opgesloten in de Zeelandbrug. Wat deed hij daar en hoe kwam hij binnen? De politie doet onderzoek naar de zaak, maar de provincie heeft al laten weten aangifte te gaan doen tegen de man. Volgens de provincie lopen er allerlei datakabels door de brug en is het gewoon verboden terrein. Gisteren werd bekend dat een man vorige week woensdag in de Zeelandbrug was geklommen en daar vervolgens 12 uur lang opgesloten had gezeten. Het mooiste wat ik vind aan deze dag is de lach, het genieten van mensen. En genoten werd er door de duizenden deelnemers die vanochtend op de fiets stapten voor de 27e editie van de Dorpentocht Walcheren. Een tocht waarmee geld werd opgehaald voor Terre des Hommes. Daar halen we dus nu een hoop geld voor op en kunnen we een hele hoop kinderen in verre landen mee helpen. We willen ongeveer 10.000 kinderen bereiken. Kijk, en dat gaan we niet vandaag bij elkaar halen. Maar het gaat wel een hele mooie punt van de grote taart zijn om op te halen. Toch zijn er ook zorgen bij de organisatie van de Dorpentocht. Er zijn te weinig nieuwe vrijwilligers. Ja, en dat is wel heel erg jammer, want daarmee tornen we dus aan het karakter van de Dorpentocht. En daar zijn we hard over aan het nadenken. Hoe gaan we daar de toekomst mee in? Voor de mensen zelf was het vandaag vooral genieten, maar wel met wat trapondersteuning. Ja, je lijkt er die schaap zo heerlijk. Ik zou niet willen missen. Fantastisch. Het aantal vliegbewegingen op vliegveld Midden-Zeeland is in het eerste kwartaal van dit jaar flink gestegen in vergelijking met dezelfde periode vorig jaar. Het is een opgaande trend die al jaren aan de gang is. Maar er is wel een limiet aan wat het vliegveld in Arnhem aan kan. Het is druk de laatste tijd op vliegveld Midden-Zeeland. Piloten en dagjesmensen uit binnen- en buitenland komen er graag. I've got a card here which shows me I've been here 17 times in the last 3 years. And what's so attractive about this airfield? It's very user-friendly. Vandaag gaan we dus ook een paar rondvluchten doen met dit toestel, Cessna 182. Er is veel belangstelling voor, hè? Ja, zeker wel. Zeker in de zomermaanden zijn we de hele dag toch aan het rondvliegen. Van 's morgens vroeg tot wanneer het vliegveld sluit. Als we het eerste kwartaal van dit jaar vergelijken met het eerste kwartaal van vorig jaar, dan zijn er dit jaar 1790 meer vliegbewegingen gemaakt. Maar hoe komt dat eigenlijk? Door het verschrikkelijk mooie weer wat we dit jaar gehad hebben. En vorig jaar was het eerste maanden echt slecht weer. Dus dat zie je direct terug in die cijfers. En dat is niet alles. De laatste 9 jaar is een stijging te zien van het aantal vliegbewegingen. Van 20.450 in 2016 naar 33.500 vorig jaar. We kunnen nog wel wat meer hebben. We zitten natuurlijk aan onze limitatie van het luchthavenbesluit. Dat aantal dat gaan we nooit halen. Want dan wordt het hier zo verschrikkelijk druk dat gaat niet lukken. Maar kijk, een kleine 10% kan er nog wel bij. En dan denk ik dat we een beetje aan onze max zitten. And now you're flying to? Lithuania. Lithuania. Yeah. So it's about 6 hours flight, something?
Exactly. Well, 6.5 from England. So I've just done 1 hour from England to here. 1 hour and 9 minutes. Vorig jaar heeft Provinciale Staten van Zeeland groen licht gegeven om de start- en landingsbaan van het vliegveld 22 graden te draaien. Hoe staat het daar eigenlijk mee? Nou, we wachten nog steeds op antwoord vanuit de overheden om verder te kunnen gaan. En wij zijn er in principe klaar voor. Het is ook niet zo dat wij nou iets moeten. Het is gewoon van ja, als het komt, komt er. En daar gaan we ermee aan de slag. Inmiddels heeft de vliegvelddirectie besloten om de hangars, het restaurant en de andere gebouwen niet te verplaatsen parallel aan de nieuwe startbaan. Alles blijft gewoon staan waar het al staat. Het was een mooie dag vandaag met veel zon, steeds wel wat stapelwolken en een matige tot vrij krachtige westenwind. De temperatuur lag rond de graad of 20. Morgen opnieuw vrij zonnig, een zwakke tot matige zuidwestenwind dan. Het wordt ietsje warmer dan vandaag, 22 of 23 graden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws, dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel mooie avond en heel graag tot morgen.